je gauw naar dit verhaal. Een bist in de tuin. Het is jest. Tomke, Janne, Joe en Romke binnen in de tuin. Overal liggen bledjes op het gas. Die binnen van de bjem en de strukjes vallen. Jongens, wat ik in? Hé, ik kan voetballen bij de bledjes. 1, 2, 3, hoppa! Zo. Nou, dat ken ik wel, Jer. Daar stek mij, Romke. Romke, je hebt net wat Janne Joe zei. Hij is helemaal achter in de tuin. Hij roekt onder de paddenstoelen en hij graaft in de bledjes. Hij snuipt onder de strukjes. Hoppa! Inien viel Romke wat op zijn vel. Een bist! Hey, help! Er rent wat om je weg, Tomke! Janne Joe, kom gauw! Wat is er, Romke? Op je weg! Er kriebelt wat, Tomke! Er zit een beest op! Hoe hel trouw, ik ben zo bang! Oh, shit, Tomke. Romke had een spin op haar rug. Nou, die tot niet, Jer. Wacht je, dan hel ik hem eraf. Heel voorzichtig liet Janne Joe de spin op haar hand rennen. Dan zet ze het beestje tussen de bledjes. Is hij voet, Janne Joe? Ja, Jer. Oh, wat bist nou een skietbroek, Romke? Waar is er nou bang voor een spin? Ik net, Jer. Nee, ik net. Ik ben nooit bang voor een beest. Want ik ben heel sterk. Komen er wel eens orenbeesten in de tuin? Beren of een gevaarlijke leeuw? Ik ga ze juist op televisie zien. Nee, Romke. En als er alle leeuw in de tuin komt, dan jaai ik die dadelijk voort. Dan roep ik, pas op, leeuw. Gauw de tuin uit, oors dan sleep ik die eruit. Dus doe dat echt weer, Tomke? Echt weer. En Janne Joe, die helpt me dan. Ja, ik jaai hem mij de piersem voort. Tomke en ik, die ben echt net benauwd, Jer, voor zo'n leeuw. Wat ben je een bang hoensje? Nou, Oh. Cornelia rent de tuin in. Ze zet een containerdel. Wil je mij helpen? Het paadje en de tuin lezen vol met bladen. En die moeten in een container. Je bent 2 biezems. Oh ja, oké. Dan doen we de bledjes in mijn karren. Ik hel hier gauw mijn trekker op. Even letter riet Tomke op zijn trekker door de tuin. Janne Joe en Romke vijen de bledjes op een bult. De bladen komen in de karren. En als de karre vol is, kiepert Cornelia de bladen in de container. Oh, wat kunnen je mij goed helpen, Cees? We zijn al haast klaar. Hé, achter in de tuin lijkt nog een bultje waarbij dat stik houdt. Dan hel we die bledjes ik nog op. Kom op, jongens. Nou, als die spin er maar net meer is. Waar is nou bang voor een spintje? Bangerik. Tomke zet de karredel. Hij steekt de handen in de bulten met bledjes. Maar O, jakkes. gauw loekte de handjes waarom. Wat is dat nou? Hij vielt wat. Het beweegt. Wat beweegt, Tomke? Die bulte bledjes beweegt. Er zit een best in. Janne Joe, viel maar. Nou, ja, maar misschien zit er wel een gevaarlijk best in. Ja, mijn krutte tosken. Ik viel net, Jer. Nee, ik vind het eng. Ha, skietbroeken. Wacht je. Ik zal wel even zien wat het is. Nee, net waan. We moeten Cornelia roepen. Ja, die is net bang. Maar Romke schoot mij een toekje Zo. de bulte bladen onderkant. Hij zocht een snuitje. En 2 poortjes. En een hele protte stiekeltjes. Hier is de gevaarlijke leeuw al. Jij je maar voort, Tomke. Of
Bist je soms bang voor een Stiekelbargje. Het is een stiekelbargje. Ja, een geen gevaarlijke leeuw. Maar ik rutte bek en scherpe tosken. Goh, wat wie ik bang. Och, wat had je hem daar? Een stiekelbaardje? Oh, nou stop je me gauw weer onder de bledjes. Dan kunnen we verder sliepen. Oors wordt er misschien echt nog bang. Ja, daar ben ik echt bang voor. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Of hark je naar Tomke Radio. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.